Welkom bij nog Spellenzolder, leuk dat jullie er weer zijn. En dit keer wil ik kijken naar 1960, The Making of the President, uitgegeven door Z-Man Games. Het is een twee-spelerspel waar je ongeveer 90 tot 120 minuten mee zoet bent. En zoals de titel al zegt, kruipen de spelers in de huid van ofwel Nixon ofwel Kennedy en gaan zij de strijd met elkaar aan voor de meeste stemmen, zodat ze uiteindelijk tot president verkozen worden. Degene die dat voor elkaar krijgt, is de winnaar van dit spel. Laten we eerst maar eens gaan kijken wat er in de doos zit. Het spel is gemaakt door Christian Leonard en Jason Matthews. En wij krijgen de spelregels in het Engels. Ik heb de second edition, dus bepaalde plaatjes kunnen iets afwijken ten opzichte van de first edition, maar de basis van het spel is hetzelfde. De spelregels zelf zijn overzichtelijk weergegeven, veel goede voorbeelden, maar vooral ook rustig, stap voor stap word je overal doorheen meegenomen. Dus fijn om te lezen, maar er gebeurt natuurlijk heel veel. Nou, daarvoor hebben we dit filmpje. Het speelbord zelf, en dat is een beste jongen met daarop heel Amerika en de verschillende staten waarin wij de stemmen kunnen gaan verzamelen. De play areas voor zowel de Nixon als de Kennedy speler. Turn track, face track, de election day, debate en prevention events die hier terechtkomen. En dan nog ruimte voor endorsement en advertising. En hier hebben we nog een paar kleine tracks. Daar komen we natuurlijk zo meteen op. Maar het is een best bord, maar dat is wel zo prettig, want dan heb je lekker de ruimte. En dan krijgen wij een heleboel campaign cards. En die herken je gewoon aan de 1960 rug. We krijgen een stapel endorsement kaarten. Wij krijgen natuurlijk de John F. Kennedy en de Richard Nixon kaart. Een paar markers voor wat tracks. Hier hebben wij het debatbord. Nou, daar komen we straks natuurlijk op. Verder krijgen wij de cubes in de kleuren van de twee spelers met daarbij de kandidaatspion. Deze zak begint met 10 rode en 10 blauwe cubes erin. En verder krijgen wij nog momentum markers die dubbelzijdig zijn, Nixon en Kennedy hebben. We krijgen de endorsement markers, ook dubbelzijdig. En dit zijn de verschillende state tiles, state seals. Dat is wat we allemaal krijgen. Dan gaan we eens een spelletje opzetten. En zo ziet het spel er aan het begin uit. In elke staat leg je de staat seal, de state seal. Verder zie je in bepaalde staten de rode olifant van Nixon staan. Of meerdere rode olifanten. Dat betekent hoeveel van dit soort campaign cubes je op de state legt. Of je ziet de blauwe Democratic Donkey, of de blauwe ezel, zullen we hem verder noemen. En dat betekent dat daar blauwe campagne cubes komen. De marker die Nixon vertegenwoordigt begint in California en de marker van Kennedy begint in Massachusetts. We schudden de 1960 campaign kaarten in een deck. We schudden de endorsement kaarten, die leggen we neer met wat endorsement fiches erbij. We leggen de turn en de face marker op de eerste turn en het eerste face natuurlijk. Elke speler krijgt de cubes in zijn kleur, zijn presidentskandidaat en twee van dit soort memory tokens in zijn of haar kleur. En we leggen de drie issues, civil rights, economy en defense, hier binnen handbereik. En tot slot hebben we natuurlijk nog deze zak, wat ik al aangaf, waarin wij in het begin 10 rode en 10 blauwe cubes stoppen. Het debatbordje leggen we eventjes aan de zijkant, die hebben we voorlopig nog niet nodig. Het doel van het spel is zoveel mogelijk stemmen voor je winnen. En je zult zien dat elke staat geeft een aantal stemmen. Als we bijvoorbeeld kijken hier naar Texas en New Mexico, dan zie je dat de staat Texas maar liefst 24 stemmen gaat geven. En New Mexico slechts 4. Het gaat er dus niet zozeer om zoveel mogelijk staten bij elkaar te sprokkelen. Nou is dat natuurlijk altijd handig. Maar zoals je ziet, als één zo'n staat 24 heeft, dan is het leuk dat je 2, 3, 4, 5 van die staatjes hebt. Maar die zijn bij elkaar misschien nog niet eens 20 stemmen waard. Dus het gaat er vooral om welke staten je voor je weet te winnen. Want degene die aan het einde de meeste stemmen krijgt, wordt natuurlijk verkozen tot de nieuwe president. Hoe gaan we dat doen?
Het spel wordt gespeeld in een aantal beurten, 9 om precies te zijn. De eerste 5 beurten zijn identiek, daarna krijgen we de debatten. Daarna krijgen we beurt 7 en 8, waarbij we meer kaarten gaan krijgen en dan uiteindelijk de election day, waarin we de nieuwe president bekend wordt gemaakt. De eerste 5 rondes zijn hetzelfde. Elke speler krijgt 6 kaarten, wat hier ook keurig aangegeven staat. En van die 6 kaarten gaan we er 1, 2, 3, 4, 5 spelen. Dan krijgen we een momentum en dan de campaign, strategy en rest fase. Hoe ziet zo'n ronde daaruit? We beginnen met de initiative fase om te bepalen wie er begint. Daarvoor gebruiken we dit zakje met daarin 10 rode en 10 blauwe cubes. En we gaan 1 voor 1 hieruit cubes trekken, net zolang tot we 2 cubes hebben van dezelfde kleur. En die is degene, dat is degene die initiative heeft. In mijn voorbeeld 2 blauw, dus dat betekent dat blauw initiative heeft. Dan krijgen we 5 activity phases, oftewel we gaan die 5 kaarten spelen. Beginnend met degene die het initiatief heeft gewonnen, mag je, als je aan de beurt bent, kiezen uit 3 mogelijkheden. Je speelt 1 van je 6 kaarten als een event, of je speelt hem als een campaign, of je gebruikt je kandidaatkaart. We gaan eerst maar eens kijken naar de campaignkaarten. 6 kaarten om mee te beginnen. Wat zien wij staan op deze kaarten? Op elke kaart staan eigenlijk 2 dingen. Hier onderaan staat de event. Dat is 1 van de 2 opties zoals je de kaart kan spelen. In dit geval zou je kunnen zeggen: the Kennedy player may place 1 endorsement marker in any single region. Zoals jullie zien, elke kaart is ook voorzien van een stukje historie, met hieronder in schuin gedrukte tekst de verwijzing naar welk historisch moment dat is. Dus ja, het is erg leuk gedaan. En je krijgt echt wel wat te weten over de Nixon-Kennedy campagnes. Maar dat is vooral voor de fun. Maar als eerste, je kunt hem dus spelen als een event en dan lees je alleen de tekst hier onderaan en dat is wat je doet. Je ziet hier onderaan nog een keer het blauwe ezeltje van Kennedy en de rode olifant van Nixon. Die kaarten geven aan voor welke partij ze in principe werken. Dus deze kaart zal een voordeel zijn voor de Nixon-player. Dus als Kennedy-speler zal je deze niet gaan spelen voor het event. Sommige kaarten zul je zien, die hebben nog een keer een gekleurde border eromheen staan. Dat zijn events die blijven in het spel tot aan het einde van het spel, of tot een effect ze weghaalt. Maar die zijn wat hardnekkiger, zullen we maar zeggen. Dit is een rode event, een prevention event, zoals dat er ook duidelijk op staat. Als je die speelt als een event, dan plaats je die in de prevention event space, zodat die daar duidelijk voor iedereen zichtbaar ligt en het effect even nagelezen kan worden. Alternatief kun je gebruik maken van wat hier aan de linkerzijde staat en dan voornamelijk afgedrukt in het vierkantje. Dat zijn een hoeveelheid campaign points die je kunt gebruiken om in te zetten en daarmee kun je een staat gaan winnen, zodat je daar de meerderheid hebt. Hoe werkt dat? Nou, laten we deze gewoon spelen voor de campaign points. Dat betekent dat ik 2 campaign points krijg. Campaign points geef je altijd uit in het gebied waar jouw presidentskandidaat staat. Die staat bij mij hier in het oosten van Amerika, in East America, hier in Massachusetts, maar dit hele rode gebied, al deze rode staten, die kan ik bezoeken en daar kan ik campaign points gaan plaatsen. Ik heb er 2, dus die mag ik plaatsen. Ik mag ze allebei bijvoorbeeld in 1 staat plaatsen. Daar gaat dan ook automatisch natuurlijk mijn kandidaat naartoe, want die stemmen komen daar niet zomaar te liggen. Maar ik mag ze ook 1 voor 1 plaatsen. En dan gaat mijn kandidaat dus 1 voor 1 die staten langs om daar zijn stemmen neer te leggen. Ik kan er ook voor kiezen om een staat van mijn tegenstander Nixon af te pakken. Bijvoorbeeld hier in Vermont, daar ligt een rood blokje. Ik had 2 campaignpunten. Als ik naar die staat toe ga, dan kan ik 1 campaignblokje gebruiken om het rode campaignblokje weg te halen. Die cancelen elkaar effectief. En dan kan ik vervolgens zeggen, nou, ik plaats er weer eentje van mij. Dan zijn er nog 2 belangrijke dingen om te weten. Zodra je 2 campaignblokjes hebt liggen in een staat, dan ben jij leading, zoals ze dat in het spel noemen.
Als je een staat liet, betekent dat je die stemmen aan het einde van het spel gaat krijgen. Heb jij in een staat 4 of meer blokjes liggen, dan ben jij die staat aan het carryen. Krijg je natuurlijk ook die stemmen, maar als je carried, ben je moeilijker eruit te knikkeren. Hoe gaat het in zijn werk? Als ik bijvoorbeeld Nixon hier weg wil halen, jullie zagen dat ik 2 campaign points heb. Ik moet beslissen, als ik ga proberen om deze staat van Nixon af te pakken, hoeveel van die blokjes ik in ga zetten. Nou, ik zet ze allebei bijvoorbeeld in. En in tegenstelling tot bij andere staten waar die niet 4 of meer blokjes heeft liggen, kan ik ze niet zomaar 1 voor 1 wegslopen. In dit geval moet ik ze middels een support check weg zien te krijgen. Hoe gaat het in zijn werk? Daarvoor hebben we dit zakje weer nodig. Ik heb 2 stemmen, dus ik mag 2 blokjes uit dit zakje halen. En voor elk blokje in de kleur van mijn kandidaat, in dit geval 1, mag ik 1 van de blokjes van mijn tegenstander weghalen. Dus in dit geval heb ik 2 stemmen gebruikt, maar er kwam maar 1 blauw blokje uit, dus ik haalde maar 1 van Nixon weg. Het voordeel is wel, nu liggen er nog maar 3 en is die niet meer carried the state niet meer. Dus vanaf nu zou ik kunnen zeggen, ik gebruik nog 2 stemmen om letterlijk 2 blokjes weg te halen. Dus dan hoef ik niet meer die support check te doen. Maar zo kun je dus met jouw support points jouw staat, de stemmen gaan verdelen over een staat. Je kunt natuurlijk ook naar een andere staat reizen. Ik had 2 stemmen. Ik wil bijvoorbeeld naar Midwest, het groene gebied. Zodra ik naar een andere staat ga, kost me dat 1 van mijn blokjes. En vervolgens kan ik hier weer gewoon zeggen, nou, dit blokje leg ik in Illinois. En daar gaat mijn kandidaat dan ook naartoe. Daarnaast kunnen we onze campaign points gebruiken om te advertisen. Dan gaan we naar die televisies die hier bij de verschillende staten afgebeeld staan. Werkt in principe op dezelfde manier. Je geeft aan hoeveel van je cubes je daarvoor gebruikt, alle 2. Dan maak je weer een support check en je haalt er blokjes uit. Ik heb geluk, ik trek 2 blauwe blokjes, dus ik mag ze allebei in de advertising leggen. Zou mijn tegenstander daar al liggen, werkt dat op dezelfde manier. Ik mag er nu 2 plaatsen. 1 gebruik ik om die van hem weg te halen en die andere kan ik er dan weer gewoon in leggen. Wat is het voordeel van advertising? In de region waar jij de support hebt vanuit de advertising, hoef je geen support checks te maken als je een carrying state gaat aanvallen. Dus dat is absoluut de moeite waard. En het laatste wat je met je campaign points kan doen, is je kan een positie aannemen op 1 van de 3 issues. Door cubes op de issues te krijgen, dan heb je een voordeel met een groot aantal van de eventkaarten. Maar ook kun je daarbij monument of endorsement fiches krijgen. Als je cubes plaatst, dan kost het eerste blokje wat je op zo'n issue plaatst, is gewoon 1 CP, 1 campaign point. Wil je meerdere blokjes in dezelfde beurt op 1 issue leggen, bijvoorbeeld ik heb er deze ronde 3 en ik wil die allemaal op de civil rights issue leggen, dan moet ik het eerste blokje, kost gewoon 1 CP. Het tweede blokje kost mij 2 CP. Nou heb ik maar 3 CP gekregen deze ronde. Dus betekent dat ik effectief 2 blokjes erop kan leggen. En de derde heb ik nodig om dat tweede blokje erop te leggen. En ook een derde blokje zou 2 CP kosten. En een vierde blokje zou 2 CP kosten. Dus. Alleen het eerste blokje is gewoon 1 campaign point. En daarna kosten ze 2 campaign pointen de stuks. Overigens, dat is alleen maar als je ze in 1 actie plaatst. Als ik de volgende ronde zeg, hey, ik heb weer 3 cubes en ik zeg op al die issues doe ik 1 cube, dan is dat gewoon 1 CP. Het is alleen als je er meerdere in 1 ronde plaatst. Mocht een tegenstander er liggen op een issue, kan maar 1 speler liggen met zijn kleur. Dan moet ik die dus gewoon weer verwijderen. Heb ik 3 punten, dan kan ik zeggen de eerste kost me 1. Daarmee haal ik die rode weg. De tweede kost me 2. Dus van deze 2 die ik heb gaat er 1 op en ook die andere gaat weer weg. Op die manier kun je je campaign points spenderen. Daarnaast zien jullie daaronder staan Game to Rest Cubes.
Rest Cubes, of je de kaart nu gebruikt als een event of een voor de campaign points, die krijg je altijd. En Rest Cubes gaan hier in jouw kop koffie, waar ook Rest op staat. Die Rest Cubes ga je nodig hebben tijdens de Campaign Strategy Phase. Daar komen we natuurlijk zo meteen op. En het laatste wat je kan doen is, je kunt je kandidaat activeren. En je zult zien dat jouw kandidaat je de mogelijkheid geeft om in één keer 5 CP, 5 Campaign Points te spenderen. En daarna doe je hem naar de Exhausted zijde. En dan heb je er verder niks meer aan, behalve als een event zegt dat je hem weer terug mag draaien. En dan kun je hem eventueel nog een keer gebruiken. Dus als je aan de beurt bent, kies je één actie. Een event, het plaatsen van campaignblokjes of je exhaust jouw candidate. En dan gaan we naar de momentumfase. De momentumfase bestaat uit een aantal stappen. Als eerste krijgen we momentum decay. Aan het begin van de momentumfase moeten de beide spelers de helft van hun momentumfiches afgerond naar beneden wegleggen. De tweede stap is het krijgen van momentum awards en het krijgen van endorsement tegeltjes. Hiervoor gaan we kijken naar de 3 issues op de issue track. Ben jij degene die op de eerste issue, degene die bovenaan ligt, een blokje heeft, dan krijg jij 1 momentum token en je krijgt 1 endorsement kaart. Op die endorsement kaart staat endorsement in the west in dit geval. Dat betekent dat ik onmiddellijk een endorsement fiche in het westen plaats. Hier hebben we de west. Hier hebben we de endorsement. Ik ben de blauwe speler. Dus hier krijg ik een endorsement kaart. Mocht daar al een endorsement liggen van mijn tegenstander, dan haal ik die nu, haal ik er eentje weg. De tweede plaats geeft jou ofwel een monument fiche ofwel een endorsement kaart. Nou, we gaan lekker voor nog een endorsement kaart. Dit keer krijgen we een major endorsement en dat geeft ons de mogelijkheid om zelf een region te kiezen waar wij een endorsement fiche kunnen plaatsen of een endorsement fiche van een tegenstander weg kunnen halen. En heb je de meeste cubes op de derde issue, dan krijg je gewoon een monument fiche. De derde stap is de issue support decay. Van elk issue wordt 1 cube afgehaald als er tenminste een cube op ligt. En de laatste is de issue shift. Degene die de meeste support cubes heeft op de advertising vakjes mag de volgorde van 2 van deze issues omwisselen. En dat moet ook nog 2 aangrenzende zijn. Nou, ik ben de enigste in mijn voorbeeld met advertising. Dus ik kan zeggen, ik vind civil rights belangrijker dan economy. Dus die ga ik op wisselen. Dat is de monument phase. Dan gaan we naar de campaign strategy en rest phase. 2 stapjes. Als eerste de campaign strategy. Beide spelers spelen 1 of 2 kaarten van hun hand. De 2 kaarten kun je spelen in ronde 7 en 8. Want dan begin je met 7 kaarten. Maar we hebben nu maar 1 kaart. Die spelen ze op hun campaign strategy card stack. Dat is deze. Ik leg er ook eventjes eentje bij. Nixon uiteraard. En mocht het zo zijn dat je door events meer kaarten hebt, waardoor je na het spelen van die ene kaart nog steeds kaarten in je hand hebt, dan moet je die nu afleggen. En de tweede stap is het rusten. Beide spelers pakken alle cubes in hun rustzone en stoppen die in deze zak. Waardoor je dus je kansen kan aanpassen als je dus support tests of initiative checks moet gaan doen. Maar zo wordt een ronde gespeeld. In ieder geval zo worden de eerste 5 rondes en ronde 7 en 8 ook gespeeld. Dan ga ik nu met jullie kijken naar de debatronde. Hoe werkt dat? We beginnen weer met initiatief. Daarna pakken we de 5 kaarten die hier in onze campaign strategy card stack liggen. De derde stap is, we gaan de stage zetten. We gaan het debatbordje pakken en tussen de 2 spelers inleggen. Daar ga ik even misbruik maken van mijn handige tafel. Dan haal ik de 3 issues van de issue track en die plaats ik in dezelfde volgorde. Nummer 1 op de first issue, nummer 2 op de second issue en nummer 3 op de third issue plaats op dit debatebordje. Dan kiezen beide spelers 1 kaart om te spelen. Die laten ze tegelijkertijd zien. En dan gaan we kijken naar de symbolen onderop. En die zijn dan nu belangrijk.
En daarop zie je weer de symbolen van de kandidaten. Kennedy blauw, Nixon rood. En je ziet welk issue getackled wordt. Jullie zien hier een uitroepteken. Daar staat ook bij: This card may not be played during the campaign strategy phase. Oftewel, dit is een kaart die je niet mag gebruiken in deze fase. Ik laat hem even zien, omdat dat een leuk voorbeeld is. En hier heeft een eentje die wel klopt. Die gaat over de economics. Staat er enkel het symbool van één van de kandidaten op, in dit geval alleen het Kennedy-symbool, dan moet deze kaart gespeeld worden aan de Kennedy-zijde. Staan beide symbolen erop, dan mag je zelf beslissen, speel je hem aan de Kennedy- of de Nixon-zijde, maar hij komt wel onder economy issues. Dat gaan we dus maar eens doen. Deze kaart moet onder defense aan de Nixon-zijde en deze kaart moet bij economy komen en ik mag zelf kiezen. Nou, ik heb hem gespeeld als Kennedy, dus ik leg hem lekker ook stiekem aan mijn eigen kant. En dit proces gaat zo door totdat er op een gegeven moment twee kaarten gespeeld zijn onder hetzelfde issue aan dezelfde kant. Dus we gaan gewoon eens kijken welk issue dan als eerste gehit wordt. Even kijken. Nou, hier hebben we er nog eentje. Ik heb echt willekeurig kaarten gepakt, dus het slaat nergens op, maar vooruit. Weer eentje voor Kennedy. En dit is weer een economics issue voor beide kanten. Nou, die leggen we dan lekker ook aan de Kennedy zijde. Dit issue is nu gewonnen door de speler met de meeste campaign punten aan zijn kant. Nou, in dit voorbeeld is dat simpel. Ik heb 3 plus 2, 5 campaign points tegenover niks aan Nixon's zijde. Dus dit win ik. De cubes die blijven er gewoon op liggen, maar die tellen niet mee voor deze debatronde. Mocht er een gelijk spel zijn, ik heb bijvoorbeeld 2 tweetjes en aan de overkant ligt een 4. Dan gaan we kijken wie het initiative heeft gewonnen en die is de winnaar van de issue. Als je een issue wint, dan gaat de eerste issue die gewonnen wordt meteen teruggelegd op het issue track onderop, op de onderste positie, ongeacht waar die lag op het debatbord. De kaarten die aan beide zijden gespeeld waren, die gaan weg. En degene die hem gewonnen heeft, die krijgt een aantal cubes afhankelijk van welk issue die gewonnen heeft. Het nummer 1, nummer 2 of nummer 3 issue. Een third place issue winnen krijg je 2 cubes, 3 cubes, 4 cubes en die mag je gelijk in een verdelen over de staten. Je mag zelf bepalen in welke staat die is een plaats. Nou, ik heb er 2 gewonnen, dus ik kan bijvoorbeeld zeggen van, nou, laat mij maar eens eventjes wat stemmen krijgen hier in New York. Hatsaflats, ik gooi ze daar neer. En dan gaan we door. We kiezen weer allebei een kaart. Die spelen we. Trek je een kaart van het issue wat er niet meer ligt, dan leg je hem gewoon weg. Je kiest ze natuurlijk, maar ja, je moet ze toch allemaal gaan spelen. En zo gaan we door totdat alle 3 de issues opgelost zijn. Het kan natuurlijk zo zijn dat er aan het einde van deze ronde een issue overblijft wat door niemand gewonnen is, omdat er gewoon geen 2 kaarten aan 1 zijde liggen. Dan wordt dat issue gewoon bekeken van, nou, wie heeft de meeste CP. En die wint hem dan alsnog. In dit geval zou dat Kennedy zijn. En zouden er meerdere zijn die niet opgelost worden, dan ga je van onder naar boven. Dus 3, 2, 1 ga je ze oplossen op die manier. En voor de rest is het hetzelfde. En daarna worden alle kaarten die in de debate phase gespeeld zijn, of kaarten die je nog niet hebt kunnen spelen omdat alle issues al weg waren, die worden weggelegd. Het debatebordje gaat weer aan de zijkant en we gaan door naar de 7e ronde. Dan gaan we naar de 7e ronde. Die speelt net zoals de eerste 5 rondes, met het verschil dat je begint met 7 kaarten. En in de laatste fase, de campaign strategy en restfase, leg je niet 1 kaartje neer, maar 2 kaarten. En zo speel je de 7e en de 8e ronde. En dan komen we natuurlijk bij de laatste ronde, de election day. De 9e ronde is natuurlijk weer een bijzondere ronde. Die bestaat uit 6 stapjes. Als eerste de deposit bonus cubes stap. Alle cubes die je nog hebt liggen op issues en alle cubes die je hebt liggen op advertising posities, die worden gepakt en die gaan in de zak. Daarnaast, als spelers nog monument fiches hebben, gaan ze die nu inleveren en voor elk fiche krijgen ze 2 cubes, 1 en 2 en 3 monument fiches en ook die cubes verdwijnen in de zak. De tweede stap is, er wordt weer een initiative check gedaan. We gaan weer cubes trekken tot we 2 dezelfde hebben. Die speler heeft initiative. Dan krijgen we de campaign strategy. Beide spelers nemen de 4 kaarten, eventjes het voorbeeld kloppend maken, die hier op hun campaign strategy liggen. De speler die initiative heeft gewonnen, die gaat als eerste, die gaat 1 voor 1 die kaarten openen en die krijgt 3 support checks in de staat wat die aangegeven staat op de kaart. Wat bedoel ik daarmee? We gaan kijken naar de kaart.
Onderaan is die FL staan in dit geval. Dat is de staat Florida. Dus ik ga drie support checks maken in de staat Florida. Om daar nog extra stemmen te krijgen. Ik ga grabbelen. Ik trek drie fiches. Oh, ik heb geluk. Ik leg de drie supports op de state. En zo handel ik alle vier de kaarten af. In mijn voorbeeld Michigan, Ohio en Minnesota. En daar ga ik dus cubes op leggen. Mochten er Election Day events gespeeld zijn, dan worden die nu gepakt en afgehandeld. Mocht het er meerdere zijn, is de speler die het initiatief heeft degene die bepaalt in welke volgorde ze afgaan. Dan gaan we naar de vijfde stap, endorsements en undecided voters. Er zijn misschien aan het einde van het spel staten, ik heb een heel slecht voorbeeld, want ik heb nog niet eens een fractie van een spel gespeeld, maar fijn. Kunnen aan het einde van het spel staten zijn die nog geen cubes hebben, dus die hun stemmen nog niet aan iemand gegeven hebben. Mocht jij de speler zijn met een endorsement token in dat gebied, dan win jij die staat. Dus in dit geval lig ik als Kennedy speler hier op de West State. Dan gaan we gewoon kijken. Even kijken. Deze heeft geen stemmen. Deze heeft geen stemmen. Nou ja, zo win ik ze dan allemaal. Mocht er niemand liggen met een endorsement token, dan gaat de state naar de speler in de kleur van het balkje bovenaan. Dit is, Idaho is rood, New Mexico is blauw. En op die manier worden dan de stemmen verdeeld over de kandidaat. En nadat dat gebeurd is, ga je alle state seals pakken waar jij blokjes hebt. Daar staan de hoeveelheid stemmen op die de staat jou geeft. In dit geval 4. Nou, die tel je allemaal bij elkaar op en degene met de meeste stemmen is de winnaar en de nieuwe president van Amerika. Eén ding wat ik fout deed in mijn voorbeeld, heb jullie mij verkeerd zien doen, is als jij cubes hier uithaalt, ofwel voor een support check, ofwel voor een initiative check, dan pak je dus één voor één die cubes bij een initiative check tot je twee dezelfde hebt. In dit geval wint blauw. Ik stopte ze weer terug. Dat is incorrect. Alle cubes die eruit komen, die verdwijnen ook uit de zak zelf. Is de zak op een gegeven moment leeg? Voordat we de campaign strategy stap doen in de laatste ronde, de election day, dan vul je hem gewoon weer met 10 cubes van beide spelers. Dus dat is wel even belangrijk om te weten. Maar op deze wijze wordt 1960 The Making of the President gespeeld. 1960, The Making of the President, wordt wel eens vergeleken met Twilight Struggle, omdat het beide twee spelerspellen zijn met een goede strategische onderbouwing. Laten we dat obstakel ook gelijk maar even tackelen. Welk spel is sterker? Ja, dat is natuurlijk weer een vraag die je zelf vooral moet stellen. Ik kan jullie alleen vertellen dat Twilight Struggle en 1960 zijn allebei heel strategische spellen. Maar Twilight Struggle gaat daarin net een stapje verder, waarbij 1960 iets meer een geluksfactor inbouwt en daardoor wat luchtiger blijft. Beide zijn imposante spellen die goed gebalanceerd zijn. Heel veel mensen zullen Twilight Struggle over 1960 kiezen als je echt gaat voor de hardcore en de detail en de strategie, want het niveau van dat spel is ontzettend hoog. Maakt dat 1960 tot een slecht spel? Absoluut niet. Ik vind het juist een heel prettig spel. En ik persoonlijk zou eerder dit spel kiezen. Omdat het gewoon makkelijker is, toegankelijker. De regels zijn erg prettig geschreven. Dat vind ik een pluspunt. En de acties zijn lekker overzichtelijk. En je hebt ook veel keuzes in dit spel die je kunt maken. Je hebt natuurlijk die 5 kaarten. En elke kaart kun je gebruiken voor 2 verschillende opties. Voor de eventzijde of voor het plaatsen van cp'tjes. En dat kan ook weer op verschillende manieren. Want die cp'tjes kun je dus gebruiken voor de verschillende staten. Voor de issues en de advertising. En dat heeft allemaal verschillende bonussen. Die gaan weg het spel door kunnen tikken. Dus dat zijn allemaal factoren waar je rekening mee moet houden. Maar het is redelijk gemakkelijk uit te leggen. En dat vind ik een groot pluspunt van dit spel. Want dat maakt dat je het makkelijker op tafel krijgt. En daarnaast, het speelt ook snel. Zijn beide spelers een beetje ervaren, dan kan je het zelfs voor elkaar krijgen om een spel als dit in een uur te spelen. Maar meestal zal het meer richting de anderhalf gaan. Maar dat is nog steeds een hele schappelijke tijd als je ziet wat er allemaal op het bord gaat gebeuren.
Daarnaast zit er relatief weinig downtime in. Ook een pluspunt waar ik zelf blij van word. Ja, en het gevoel van de strijd van beide presidentskandidaten om dus stemmen naar binnen te halen, posities te veroveren, een standpunt in te nemen op een issue, bepaalde events hier te krijgen. Ja, en de advertising en endorsement posities te veroveren. Dat is leuk. Het is echt een strijd. En je hebt elke beurt één kaart en daar kun je één ding mee doen. En uiteraard wil je alles in dit spel doen en is dat onmogelijk. Dus zul je listige keuzes moeten maken en kijken van wat is tactisch handig. Wil ik een positie die ik al heb versterken? Wil ik een nieuwe positie gaan veroveren? Wat werkt het beste? Dus dat is een heerlijke strijd die dit spel je volop geeft. Daarnaast moet je keuzes maken. Welke kaart leg ik apart, zodat ik daar in de debatronde weer punten uit kan halen. En uiteindelijk ook welke in de ronde 7 en 8 welke twee kaarten leg ik apart, zodat ik daarmee eventueel nog extra stemmen in diverse staten kan krijgen. En dat zijn allemaal tactische overwegingen die je gaandeweg het spel moet gaan maken. Er zit een geluksfactor in de vorm van deze zak. Maar je trekt daar dus steeds die steentjes uit om het initiatief te bepalen. Ja, daar kun je een paar keer geluk mee hebben. Maar aan de andere kant, iedereen heeft er evenveel steentjes in zitten. Dus je komt allemaal even vaak aan de beurt. Alleen soms kun je net op een cruciaal punt pech hebben. En dan de steentjes van je tegenstander eruit trekken, zodat jij ofwel een initiative niet hebt, ofwel een support check eigenlijk niet heel succesvol voltooid. Dat kan gebeuren, maar dat gebeurt beide kanten op. Vind ik niet een storende geluksfactor. Sterker nog, ik vind dat een fijne geluksfactor, want het houdt het spel ook een beetje spannend. Het hoeft niet altijd helemaal goed te gaan. Fijn, 1960, The Making of the President is een tof spel voor twee spelers. Het is uitdagend, het heeft een mooie diepgang, maar het voelt soepel door de makkelijke regels en de eenvoudige gameplay. De duidelijke teksten op de kaarten voorzien van nog een stukje flavor en een leuke authentieke foto geven het spel extra sfeer. En het is gewoon gaaf om tegen Nixon te strijden als Kennedy en andersom. En misschien de gang van geschiedenis te wijzigen door als Nixon te winnen. Dat is natuurlijk ook fantastisch leuk om te doen. De balans is netjes. Het speelbord is overzichtelijk en dat vind ik ook fijn. Ik geef toe dat het oosten een beetje geprop is, maar desondanks is het nog steeds overzichtelijk en makkelijk te behappen. En daar hou ik ook wel van. Want als je ligt te priegelen in van die kleine dingetjes, kleine staartjes en vakjes, dat vind ik storend. Maar dat hebben ze gewoon keurig gedaan. Leuk speelbord ook. Ook weer veel sfeer en ja, het ziet er gewoon in zijn totaliteit erg goed uit. Het is een erg sterk tweespelerspel, wat ik van harte kan aanraden. Als je houdt van een strategisch diepgaand spel met een leuke uitdaging. En het is om die reden dat ik dit spel gewoon 4 sterren heb gegeven. Spellen Zolder.